We zijn hier vandaag op de derde dag van het IBE, het International Breakdance Event. We gaan kijken wat de mensen ervan vinden, dus kom met ons mee. IBE, ben je al eens eerder hier geweest? Ja, in 2024. De tweede keer dus. Als bezoeker of? Bezoeker, als onderzoeker, researcher, want ik wil ook dit soort dansfestivals gaan organiseren in Suriname. Maar daar heb ik ook met de mensen van IBE mogen praten, om voor wat adviezen en tips. In Suriname is er ook een scene, maar naar mijn gevoel en mening denk ik dat het ook een beetje aan het doodbloeden is, de hip-hop culture daar. Hè? Dus wanneer ik naar hier kom is het gewoon fuel voor mij, weet je? Om daar weer terug te gaan, om weer te gaan delen, te sharen toch? Yes, I'm totally into this scene. This is my era. 1990s and early 2000s, hip hop and R&B. What? It's a good era, wasn't it? Good era, good era. Wow, definitely. And where do you come from? The USA, I live in Texas via California. It was a long flight then. Very long, 9 hours and 20 minutes. Je bent je aan het klaarmaken om te gaan dansen? Ja. En ben je aan het wachten op een perfect nummer wat opkomt? Of? Nee, want dit is echt een super chille genre eigenlijk, dus... Je bent wel zo ready om te gaan dansen? Ja, het is mijn eerste battle, dus we gaan zien. Ben je een beetje spannend? Jawel, heel veel goede dansers, dus... Alle ogen die meekijken? Ja, spittig. Maar die sfeer zit er goed in, dus dat is echt heel leuk. Je merkt het heel erg, het is echt een super relaxe sfeer wat hier hangt. Ja, iedereen geeft zoveel warmte dat je bijna gewoon zin hebt om tegen ze te gaan dansen, omdat het gewoon zo gezellig is met ze allemaal. Ik betrap mezelf er ook een beetje op. Ik kan je vertellen, ik kan echt niet dansen, maar zelfs ik durf het aan. Ik kan niet geloven dat je niet kan dansen. Iedereen kan dansen. Yeah, we come from 10 in the morning and we leave at 4 in the morning. We eat, we dance, we see, we watch, we enjoy. Ik zit zelf ook op breakdance, dus ja. Oké, dan is het denk ik wel een perfect evenement voor jou. Zeker, dat vind ik, ja. Heb je al veel dansers gezien? Ja, ik heb heel veel gezien. Er is echt gewoon... Overal is er wel iets in de stad, zeg maar. Heerlijk doet genoeg voor amusement. Ik vind het heel mooi dat ze dit organiseren, want er komen zelfs mensen uit China. Dus helemaal top. Ja, maar wat ik nou wel heel erg leuk vind... Hè, dus 1000 jaar geleden met dat breakdance gebeuren was het er allemaal van... dan komen ze met die ghetto-blasters, met de muziek en het dansen en graffiti, dat was allemaal not done. En dat vind ik nou wel dat het nou helemaal mooi gelegaliseerd is.